De rol van deze vereniging is eigenlijk het informeren van Nederlandse burgers over het werk van de Verenigde Naties en ook een constructief kritische dialoog daarover starten. En wij willen graag dat we van een Nederlandse vereniging een koninkrijksvereniging worden, zodat we met elkaar als koninkrijk diezelfde dialoog kunnen voeren. Ja, ik ken de premier inmiddels sinds 2012, denk ik, misschien al 2011. Dus ik heb al een langjarige relatie met hem en wij kunnen het gewoon heel goed met elkaar vinden. En wij kunnen het ook op ideeën met name heel goed met elkaar vinden. Dus we hebben altijd hele pittige, constructieve en ideeënrijke gesprekken. Dus ik vind ook dit gesprek, dat was weer zo'n gesprek. Ik heb namelijk een minor Koninkrijkszaken gevolgd aan de Haagse Hogeschool. Daarbij gingen we als kerst op de taart 2 weken naar de ABC-eilanden. Dus Aruba, Bonaire en Curaçao. Waarna ik ook op Bonaire uiteindelijk een stage heb gevolgd bij het kabinet van de gezaghebber. En daarbij heb ik geleerd hoe het is om op de eilanden te wonen en te leven, maar ook je in te zetten voor het eiland zelf. De gezaghebber doet namelijk alles op openbare orde en veiligheid. Daarna kwam ik terug in Den Haag en ben ik gaan werken voor de VNG International. En daarbij werkte ik voor de eilanden vanuit Nederland. Dus dat zorgde voor een hele andere blik. En met deze kennis en kunde hoop ik bij te dragen aan deze vereniging. Dus ik probeer op een persoonlijke manier alle jongeren vanuit het Koninkrijk bij elkaar te brengen. Als voorzitter van de Nederlandse Commissie voor de Milieueffectrapportage sluit wat die commissie doet aan werk fantastisch aan bij de agenda van de premier en de huidige regering van Aruba. Namelijk het zorgen voor een hele goede balans in de besluitvorming als je kijkt naar de belangen van de economie, de mens, het sociale en milieu. Dus daar heb ik met de minister net ook met de minister-president een heel goed gesprek over gehad. Omdat wij voornemens zijn met elkaar samen te werken, zodat die systematiek op Aruba verder wordt versterkt. En daar kunnen wij vanuit Nederland een hele goede rol uit in spelen.